dames en heren. Fijn dat u weer heeft ingeschakeld voor ons programma Tegelen in Vogelvlucht. We nemen u mee voor een kijkje ook buiten Tegelen. We hebben de volgende, ook creatieve onderwerpen voor u bij elkaar gesprokkeld. We beginnen met mevrouw Ans Krekels in Broekhuizen-Vorst. Het Openluchtmuseum in Arnhem. Een poppenhuis gemaakt door mevrouw Tineke Cornelissen. En we sluiten af met een herfstgedicht. Veel kijkplezier! Nou, Ans, ik kijk hier rond en ik zie nu ook weer van alles. We gaan nu dus over van dat eigen ateliertje naar deze. Wie lang heb je dit hier al zo staan? Het is hier nu de knopenkunst. Kan je er wat van vertellen? Wie je tot die prachtige ideeën en uitwerkingen komt? Nou, ik heb... een keer een advertentie in de krant gezet van bij wie helpt van dat ik geen knuip heb. Ik was met een project bezig en ik wil oranje knuip hebben en die heb ik niet. Ja. En toen zei hij erin gezet van wie helpt omdat ik met een project bezig was. Daar hebben 220 mensen op gereageerd. Oh, wat leuk. Ja, echt heel leuk. Sommigen met een hempelke en sommigen met douwessen. En dat was dus in 2010. Ja. En toen ineens zag ik met die veel knuip, oh, daar moet ik wat mee doen. Want dat is, ja, knuip is zoiets leuks. Nou, en van het eind kwam het ander. Dus ik ging vaasjes sparen bij de gekleurde knuip. Mm-hmm. Nou, heb ik eerst geveeld, of de stengels geveeld, toen door weer knuip opgenijd. Nou ja, en een jas met allemaal knuip. En een jas met knuip? Ja, door, die heb ik al geveeld. Deze dan, dus, de deze, prachtig, ja. Ja. En dan knoopkettingen, ja, omdat iedere knoopje toch zijn charme. Dus dat, en van het eind komt het ander. Oh, ik heb een ooi lampenkap, wat zou ik daarmee doen? Nou ja, heb ik daar de lamp van gemaakt. En ik zie niet allemaal die kunstzinnige fase. Waar heb je die vandaan gehoord? Die haal ik dus van de vloeiemeert. Van de vloeiemeert? Van de vloeiemeert. Of van bij de winkel van Sinkel. Of let's die, omdat mensen weten dat ik ervan hooi, omdat die heet stond, kreeg ik er ook wel wat. Dus, Goh, wat schoon. Yeah. Want ik zie toch, dat zien allerlei vormen en zo. Kan ze zien wat op zo'n meert allemaal te koop nog is en kunst ook wat je kan combineren met een hobby, of niet? Ja, ja. Ja, veel meerte afgeschoeid, zeggen we in de tegels. Ja, veel meerte afgeschoeid, maar ook, dat doe ik gewoon heel graag. En mijn lievelingsmeert is in Luik, op Friedrichmeer. Ah, ja, natuurlijk, vraag ik aan. Ik ben er zelf nooit geweest, maar ik heb het wel gehuurd, dat moet de meert zien, hè. En dan hebben ze een lekkere friet erbij, dus... friet natuurlijk. Ja, en nog een pilsje. Ja. Dat is ook heel apart. Dat is toch niet met flessen kiek op stof gedaan? Dit is op stof, ja. Dat is een zeefdrukstof. Die komt van Helden. Dat is verjoren trucbaas van de winkel en dan kosten die stofjes kopen. Ah, en dit zijn gewoon resten en die heb ik op een of andere manier aan elkaar gemaakt. Dat het een... Ik zie er wel het vakmanschap in. Ja? Ja. De coupeuse rol ligt er duidelijk uit. Ja. Jawel. Ja. Ik zie door ook bijvoorbeeld het gele, vind ik ook zo apart. Ja, ja. Kijk, en wat mij opvalt is dat je ook allemaal die soorten kleuren, wie roos, geel, zilverkleurig. Dat je dat allemaal, en paas, dat je dat allemaal zo prachtig combineert. Kijk ook wie dit, dat vind ik echt kunstzinnig. Ja, maar dat is mijn houvast, hè, op kleurwerken.
Oh, dat is een houvast op kleur. Op kleurwerk. Ik heb ook elke jaar hebben we met de cursisten een eindexpositie. En dan kreeg ik heel veel materiaal en dan denk ik, hoe moet ik dat doen? En dan, dat is de groene kant, dat is de rode kant. En dan kreeg ik gewoon een goed beeld in mijn hoofd. Ja, dan ga je de fantasie werken, wat je dan met doet. Ja. Heezienig, allemaal ook die gare klutsjes en leuke putjes, ook gemaakt van de vilt, wordt gehad. Bijvoorbeeld, dit is een oud glaas. Nou ja, je kunt ze ook weggooien, maar ik filter dan wat mee in. Een rood putje met groei. Knuif. Hartstikke knus ook hier. En die lampenkap, dat is ook met allemaal fine knupjes. Hoeveel ogen zit je er wel mee bezig? Ja, heel veel. Maar dat doe ik dan in etappes. Hè. Dan leg ik dat achter neer in de serre of in het atelier. En dan heb ik weer een uurke vrij en dan rij ik die aan en dan... Heb je, dit is ook zo'n prachtige aanbouw tussen die twee gebouwen in. Heb je dat al lang? Nee, dit is klaar vanaf april. April is het heel... Waar is het van dit jaar pas? Van dit jaar. Oh, dan zien we vroeg heen. Ja, dat is het vroeg heen. Ja. Nou, dat denk ik... Ik vind dat ook wel een prachtige aanwinst als ik dat zie. Dat moet voor u toch wel heerlijk zijn geweest om hier dan die spullen neer te kunnen zetten. Ik heb dat... Toen waren ze nog niet klaar. Ja. Hij had al in de kop worden allemaal kwamen stoel. Dat krijg me eerst even voorstellen. Ja. Ik ben niet zo kunstzinnig aangelangd, maar ik kan me wel voorstellen dat je wie je dit kleur hebt gezien, toch wel een bepaald einding van je werk hebt gezien. Ja. Van je hobby. Ja, echt van mijn hobby, ja. Ik vond, ik kon er gewoon zijn op weer. Misschien kunnen we, omdat ik ook een coupeuse ben, een beetje kan volgen. De modellen en de patronen en de samenstelling van stoffen, wat we toch hebben geleerd ooit een keer. Ja, ja. Maar ik vind het magnifiek wie je dat hij allemaal gedaan hebt. Kijk je ook, magnifiek, dat spiegel erbij. Ja. Ik vind het geweldig. Ja, mag ik u bedanken, want ik vond het hartstikke schoon om met u kennis te maken. Ik hoop ook dat het publiek, waar wij dit filmpje laten zien van u, dat wij ook flink voor u gaat reclame kunnen maken. En ik bedank u hartelijk, ook voor de gastvrijheid van de koffie. Nou, prima, hartstikke bedankt. We nemen u mee naar het Openluchtmuseum in Arnhem. Menigeen is daar jaren geleden of pas nog geweest. U kunt zien, er is niet veel veranderd. Wat natuurlijk leuk is om vooral met de kleinkinderen te bekijken en dingen uit te leggen. In 1912 richtte een aantal particulieren de Vereniging Nederlands Openluchtmuseum op. Omdat de wereld razendsnel veranderde door industrialisatie en verstedelijking, dreigden onze tradities, werkwijze en regionale verscheidenheid te verdwijnen. In juli 1918 opent het Nederlands Openluchtmuseum zijn poorten. In het eerste jaar kwamen 400.000 bezoekers op het museum af. We zien de huizenbouw, ingericht en wel, de Rotterdamse tram, hij rijdt nog steeds, een keulsepot onder andere voor het opslaan van zoute bonen voor de winter, en alle machines lopen nog op rolletjes. Er is een grote afdeling van Gente Loos, het transportbedrijf wat we allemaal nog wel kennen. Ook staan er allerlei verschillende voertuigen hier opgesteld. Diverse molens kunt u bewonderen. Het is een leerzaam en kleurrijk geheel. En we laten u rustig verder kijken en eindigen met een ritje in de tram.
Dag dames en heren, we zijn op bezoek bij mevrouw Tineke Cornelissen. Dag Tineke. Dag Sens. Ik mag Tineke zeggen, want ja, we kennen elkaar al jaren. Ja. Allereerst hartelijk dank dat we bij je mogen komen filmen. En dat we dus jouw trots en de poppenvilla, want dit is geen poppenhuis, dit is een poppenvilla, moet ik zeggen. Ja. Aan het woord poppenhuis doet het geen goed, hè? Dat is nee, niet het is het geheel. Niet zozeer een echt poppenhuis. Een poppenhuis is, zeg maar, met ramen en deuren. Ja. En dit is ja, een heel open huis om alles goed te laten zien. De kleren en de gebreide werkjes die ik maak. Hoe ben je op het idee gekomen om een poppenhuis dus te maken? Of te gaan maken? Nou, van jongs af aan heeft het altijd mijn belangstelling gehad, poppenhuizen. En mijn schoonzus kreeg in 2003 een poppenhuis. En ja, de poppenhuizen moest ingericht worden, behang, vloeren, meubeltjes. En toen zijn we samen naar een poppenhuisbeurs geweest in Apeldoorn. Nou, en daar ging echt een wereld voor ons open, want ja, dus alles is daar te krijgen. Wat groot te krijgen is ook op 1 op 12 te krijgen. Dus nou, dat was fantastisch wat we daar allemaal zagen. En toen ben ik eigenlijk langzaam begonnen met het miniatuurbreien, 1 op 12. En het maken van poppenkleding. En niet zozeer dat ik een poppenhuis wilde, toen nog niet. Maar omdat ik zoveel aan breien was en ja, de poppen die werden steeds maar meer. En ja, ik wilde het toch op een bepaalde manier laten zien. Ik had het eerst in een vitrinekast staan. En toen hebben we naar een poppenhuis gezocht. Maar dat was best wel moeilijk, omdat je hebt die poppenhuizen heb je meestal met ramen en deuren. Meestal wat dichter. Hè? Die kun je wel openzetten, maar dan zie je niet alles. En toen hebben we dit poppenhuis hebben we op de beurs in Apeldoorn gezien. Het is eigenlijk een kinderpoppenhuis. Okay. Maar dat hebben we helemaal verbouwd, van binnen alles eruit gehaald, boven één grote ruimte van gemaakt en daar hebben we een trap in gezet. En ik wilde Hebben jullie zelf gedaan? Dat hebben we zelf gedaan, ja. Okay. En ik wilde een bredere trap hebben, want normaal zijn ze heel smal. Toen hebben we van twee trappen hebben we één gemaakt. Deze vloer, dat is een vloer van verfroerders. Die hebben we klein gemaakt
En die heb ik heel lang geboend totdat ze gingen glanzen. Dus echt een, zeg maar, een houten vloer. Echt een houten vloer? Ja, echt een houten vloer geworden. En toen ben ik langzaamaan beginnen met het inrichten. De meeste meubeltjes die heb ik gekocht. Maar we hebben ook een paar die hebben we zelf gemaakt. Waaronder die kast met die bolletjes. Met die, die wolbolletjes. Wolbolletjes, ja. Sorry, ik kom even op het woord komen. Die wolbolletjes. Ja. Die hebben we zelf gemaakt met die vakjes, zodat je de kleuren goed kunt zien. Ja, en voor de rest hebben we alles een beetje gekocht en langzaamaan alles aangepast. Op wat het uiteindelijk nu geworden is. Het is ontzettend leuk geworden. Ja. Dat is een ding wat zeker is. Ja. Beurzen. Hoe kom jij dus aan adressen van beurzen op een gegeven moment? Nou, je hebt op het internet heb je een startpagina, poppenhuizenstartpagina.nl, en er is gewoon alles op te vinden. Alles te koop? Ja, alles te koop en ja, ook informatie over beurzen. En je hebt dus een Nederlandse site, maar je kunt ook doorlinken naar buitenlandse sites. Dus eigenlijk is alles via het internet te koop. En in het begin hebben wij beurzen bezocht en later na, ja, ben ik er eigenlijk mee gestopt. Ik doe het op dit moment niet meer zo vaak, omdat je op internet, ja, je kunt alles kopen, ja. Internet, op je gemak en ja, je kunt het goed uitzoeken. En verder is er in Venlo is er een poppenhuiswinkel, Bibians Poppenhuizen op de Leuterweg. En daar heb ik ook veel spulletjes gehaald en één keer in de vier weken heb ik daar mijn hobbyavond en dan komen we met zo'n 6 tot 8 personen bij elkaar. En dan gaan we die avond... Meest dames, neem ik aan. Dames, ja. En dan gaan we daar zitten hobbyen de hele avond. Of we maken een klein workshopje, of je doet voor jezelf wat maken. Oké. Ja, dat is erg leuk. En... Maar net zoals de kleding en dergelijke, dat doe jij allemaal zelf? Ja, maar ik moet dat wel doen vanaf patroontjes. Ik heb dus op de beurs ook een patronenboek gekocht. Ja. En van daaruit maak ik dus die kleding. Ik kan het niet zo... Nee, maar dit is ook een enorm priegelwerk. Dat is ook, ja. Okay. Daar heb je goede oogjes bij nodig en, ja. En hele gevoelige vingers. Ja, klopt, ja. Ja, het is ook niet 1, 2, 3 zo te doen. Het duurt wel even dat je iets goeds in elkaar... Maar dan heb je ook de lol van, tuurlijk, het is gelukt. Ja, zeker. En voor de poppen heb ik ook, voor de kleding dan, heb ik 3 workshops gevolgd. Bijvoorbeeld die Sissy, die heb ik in een workshop gemaakt. Van Helena Fashion Dolls in België. Die komt dan ook naar de Leuterweg en dan, dan heb je een dag en dan maak je zet je zo'n pop in elkaar. En dan is het niet alleen de meubeltjes, dan is het niet alleen de poppen en alle entourage, maar ik zie ook allerlei verlichting hangen. Klopt, ja. Dat is in het begin hebben wij dat aangebracht. Het is allemaal weggewerkt, de kabels allemaal weggewerkt in de vloeren. En dat is ook een heel priegel werk. En dat zorgt dat alle lampjes branden. Ik vind hem, het is geweldig wat dat betreft. We laten u inderdaad even genieten van, die vloer is uitzonderlijk. Dat je dat kan maken van roerstaafjes. Je moet blijven boenen totdat, want het is, dat is glans. Dat, ja, maar hoe kom je op het idee? Nou, Mart is op dat idee gekomen. Oké. Ja, die is... Mart is voor de kijkers, is jouw wederhelft. Ja, klopt. Die heeft ook die kast gemaakt met de vakjes. Zo hou je hem ook van de straat. Ja, want mijn dingen liggen niet bij het maken van meubeltjes. Nee. Ik heb het meer op de kleding, op breiwerk. En de trap die is dus in tweeën gedeeld eigenlijk? Ja, ik heb 2 trappen gekocht. En daar hebben we dus, die moet je helemaal opbouwen, die trappen. Dus het middelste hebben we weggelaten bij die beide trappen, zeg maar, en aan elkaar geplakt. En dan een loper erop. En dan zie je helemaal niet meer dat het 2 trappen zijn. Ja, het is een superloper. Ja. Kijk nou toch, dat poppenwagen. Ja, die heb ik dus ook op een beurs. Kinderwagen. Nauwgezet, is met de hand gemaakt en helemaal nagemaakt van een origineel model. En die heb ik dan ook op een beurs gekocht. Hoe lang heb je over het geheel gedaan? En je vindt nu dat hij af is? Nee, is niet af. Hij is niet af? Nee, is niet af. Is die ooit af? Weet ik niet. Nou, ik hoop van niet eigenlijk, want dan heb ik toch altijd wat te doen. Ja. Hè? Nee, ik ben nu bezig met de meisjes, zeg maar, van de winkel, om die dezelfde kleding aan te geven. Die wil ik straks ook, als ik dat allemaal heb gedaan, namen borduren op de kleding. Okay.
De bolwolletjes en de garenkaartjes die heb ik van het eigen merk, van Victoria House, want zo heet mijn huis. Okay. En daar wil ik verder uitbreiden, daar wil ik ook hoedendozen van maken en schoendozen en er moet ook nog een naam op het poppenhuis zelf komen. Ja, en dan wil ik me nog verder in de kleding, of nieuwe poppen, of weer andere kleding aangeven. Want naast de kleding maak ik ook hoedjes en parapluutjes. Lingerie ben ik pas meegestart. Dus ja, lingerie, heb je idee 1 op 12? Wat voor een gepriegel dat dingetje is dan? Ja, want je moet er wel heel goed op de verhoudingen blijven letten, want je hebt snel heb je dat het groter wordt. Te groot wordt, ja. Ja, die verhoudingen moeten wel goed blijven. Ik moet zeggen, het is ook een pronkstuk in je woonkamer, hè? Ja, ik heb ook de kleuren van het pophuis een beetje aangepast aan de gordijnen. We hadden hier een nieuwe kleur op de muur gezet. Die heb ik nu ook in het pophuis erop gezet. En ja, dus probeer je toch een beetje in het geheel... We willen je graag bedanken voor de gastvrijheid. Graag gedaan. Het was weer heerlijke koffie. En dat je dit met ons wilde delen. Tuurlijk, dat is geen probleem. En dus ook met de dames thuis. Ik hoop dat de heren zullen er wat minder moeite mee hebben met een poppenhuis. Hoewel het technische gedeelte natuurlijk wel heel erg leuk is. Maar de dames, moet ik zeggen, dat er zal wel een menig hartje van gaan kloppen van zo'n huis. Hartelijk dank, Tineke. Ja, graag gedaan. De herfst voorbij. Langzaam trekt de mist over naakte velden, terwijl mensen morren op hun roodbruine paden. De wanhoop heet u van harte welkom. De wind begeleidde een koude oktober en een november. Met groot verdriet tot avondstorm, de natuur is helemaal in de war geraakt. Kleine lichtpuntjes uit de hemel, tot ze verdonkeren in mijn dromen. Ongelukkige bloemengeuren sterven en een dag zonder ochtend zongroeten. Luister mee naar de klanken van een verloren lied van een jonge koekoek en geheel aan zijn lot overgelaten. Schenk liefde en warmte, zodat we kunnen overwinteren. Dat was het weer voor vandaag. We hopen dat u, vooral in het Openluchtmuseum, toch weer herkenbare zaken hebt gezien. We staan nu aan de vooravond van de feestmaand december. Gezelligheid, samen met familie pakjesavond of rond de kerstboom. We gaan ons best doen voor u een leuke uitzending te bezorgen. Voor nu nog een hele fijne dag. Dag allemaal.